Hoi en leuk dat je kijkt bij weer een nieuwe unboxing video van de Kerstdoorbouwers. Vandaag gaan wij de Engine Company nummer 9 laten zien. Het huis is opgestuurd door kerstdorpfan.nl. We verzenden het hele jaar door alles wat je nodig hebt voor je kerstdorp. Dus kijk even naar die website. We gaan de verschillende accessoires laten zien. Laten we snel gaan beginnen. Oké, dan gaan we uitpakken. En is dat niet leuk? Uiteraard zit er ook nog een lampje bij. En een batterijdoosje, mocht je hem aan willen sluiten op batterijen. De garage is verlicht met de brandweerwagen, een brandkraan, een hondje en ook de zijkanten brandt ook het licht. De accessoires die ze hebben gebruikt zijn ook los te koop. Zo heb je bijvoorbeeld het brandweerman met hetzelfde hondje, maar ook de brandkranen zijn los te koop. En zo kan je dus mooi de straat combineren in dezelfde stijl als het huisje. En er is ook nog een hele andere leuke set en dat zijn de brandweermannen. Ik ga even een leuk stukje maken en dat zal ik zo even laten zien. Zoals je kan zien is een stukje af. Onderaan de video komen in de beschrijving de poppetjes die we hebben gebruikt met linkjes naar kerstdorpfan.nl. Vond je dit nou een leuke video? Vergeet niet te abonneren op ons kanaal en laat ook even een duimpje achter. Dankjewel!